Welkom bij de podcast De Verdieping. In deze podcast van het Herdenkingscomité Slavernijverleden gaan wij in gesprek over het verleden, waar we nu staan en wat de toekomst ons zal brengen. We praten over de actualiteit, over wat er leeft in de samenleving en over de doorwerking van een geschiedenis die ons allemaal raakt en die nog altijd zichtbaar is. In verhalen, in structuren, in identiteiten en in de manier waarop we herdenken. Luister je mee? Welkom bij De Verdieping, een podcast van het Herdenkingscomité Slavernijverleden. In deze interviewserie staan we stil bij de actualiteit, kijken we terug, kijken we vooruit met bevlogen sprekers, verdiepende gesprekken en nieuwe inzichten. In elke aflevering schuift Astrid Elburg, voorzitter van het Herdenkingscomité, aan als vaste gesprekspartner. En deze keer gaat het over de onlangs aangenomen VN-resolutie die de transatlantische slavenhandel bestempelt als de ergste misdaad tegen de menselijkheid ooit. Mijn naam is Nicole de Borg en dit is aflevering 1 van De Verdieping. En aan tafel zitten ze bij me. Ik ben heel blij dat jullie hier zijn. Ik zei het net al, Astrid Elburg, voorzitter van het Herdenkingscomité Slavernijverleden. En Bianca Groen-Galant, directeur kerstvers van het Nationaal Instituut Nederlands Slavernijverleden en Erfenis. Heel fijn dat jullie er zijn. Voordat we in de actualiteit duiken, ben ik heel benieuwd naar jullie. Ik wil bij jou beginnen, Astrid. Heel veel bestuurlijke ervaring. Doceerde aan VU en Nijrode. Wat maakt het dat jij ja zei toen ze jou vroegen om voorzitter te worden 2 jaar geleden van het comité? Om te beginnen ben ik hiervoor voorgedragen door verschillende mensen uit verschillende gemeenschappen. En ik werd een keertje opgebeld door de hoogste ambtenaar van Binnenlandse Zaken of ik wilde komen praten voor deze positie. En ik was heel erg overwhelmed. Heel erg ontroerd ook. Dus ik heb me gewoon mooi aangekleed en ik ben op gesprek gegaan. En bij dit soort posities word je natuurlijk nagetrokken, kijken wat je doet. En ik merkte dat ik heel erg ontroerd raakte. Wat maakte dat je ontroerd was? Het ontroerde me opnieuw, dat merk ik. Wat is dat als je de woorden aan? Wat mij ontroerde was, het is niet zomaar een dossier. Het is een dossier dat heel diep raakt. En het feit dat je hiervoor gevraagd wordt. Moet je eens voorstellen, wat een eer. En het is niet een ambitie geweest dus. Ik heb gewoon mijn dingen gedaan en mijn uiterste best gedaan. Je wordt hiervoor gevraagd. Dus ik heb gevraagd of ze me 2 weken wilden geven. Want ik wilde het laten indalen. Kijken of het de plek is waar ik pas. Dus ik wilde ook mij beraden, niet alleen mezelf, maar ik wilde ook in verbinding met mijn voorouders, om te voelen of het een plek is waar ik hoor en waar ik pas. Heb je gevraagd aan je voorouders? Of ja. dit? Hoe heb je antwoord gekregen? Omdat het heel rustig werd in mij en kalm. Een soort van doe maar. Dus ik ben vooral in de verstilling gegaan. En ik heb er gewoon meer dan een week over gedaan. En gedacht, daar in die stilte, in de diepste stilte, daar zit het antwoord. En daar moet het vandaan komen. En het ontroerde omdat het een grote taak is. Het is een grote taak, het is een spirituele taak. Het gaat niet alleen maar om inhoud. Het gaat ook om het managen van jezelf binnen de dynamiek van toen en nu. Maar het gaat ook om de verhoudingen. Hoe verhoud ik me tot mezelf? Wanneer doe ik het juiste? Maar hoe verhoud ik me ook tot de nazaten? Die allemaal vallen onder dit dossier. En de brede samenleving. En als het even kan, met de rest van de wereld. Bianca, we hebben trouwens afgesproken tutoyeren. Je hebt een brede achtergrond in het onderwijs. Je bent ook vicevoorzitter van het dagelijks bestuur van de Protestantse Kerk Nederland. Werkt aan kwaliteitsverbetering op scholen. Herken jij wat Astrid vertelt? Van een soort ontroering voelen toen je gevraagd werd. Want het is al een paar weken geleden maar dat je aangetreden bent. Nou, ik heb gesolliciteerd voor deze functie. En waarom ik dit heb gedaan, omdat het ontroert me ook wat Astrid nu zegt. En enorm ook wel.
Ook vanwege dat spirituele stukje wat je noemt. Hè? En voor mij is het en die spiritualiteit, maar tegelijkertijd ook de verantwoordelijkheid. Ik heb zelf kinderen, ik heb kleinkinderen. We zitten in een samenleving met heel veel jonge mensen die het hartstikke moeilijk hebben, die hun weg niet kunnen vinden. Vanwege onder andere dit dossier. En voor mij is het dus dat stukje verantwoordelijkheid nemen, wat er voor mij toe heeft geleid om deze functie, om hier ja tegen te zeggen. Om dus te gaan solliciteren en ook voluit hiervoor te gaan. En dan hoor ik zeggen dossier en dat klinkt heel afstandelijk. Ja, het dossier, het is zo lastig, want het gaat, ik noem allemaal personen. Tegelijkertijd gaat het niet om Astrid of het gaat niet over Astrid of over mij, maar het gaat om iets wat veel groter is dan ons. Het gaat om een grote taak die wij hebben te volbrengen. Het gaat over het woord verantwoordelijkheid, blijf ik in mijn mond nemen, want dat vind ik een hele belangrijke als het hierover gaat. En het gaat over onze voorouders en tegelijkertijd ook over de toekomst. Over onze kinderen, over onze nazaten. Ja. Herdenkingscomité, slavernijverleden. Veel mensen kennen de naam. Hè? Maar heel veel mensen denken van, maar wat doet het comité precies? Het herdenkingscomité is opgericht natuurlijk als een van de effecten na de komma. En om in Nederland, dus in Europees Nederland, de Caribische eilanden en de landen, ik zal ze even noemen. Saba, Sint-Eustatius, Sint Maarten, Aruba, Bonaire, Curaçao en Suriname als onderdeel van het dossier. Om daar waardige herdenkingen neer te zetten. Eigenlijk de herdenkingen zoals NINSEE dat ook al sinds jaar en dag neerzet. Dat is één belangrijke opdracht. Tweede is om de bewustwording in de samenleving te vergroten over dit gedeelde verleden. We vinden namelijk dat er nog steeds heel veel kennis ontbreekt en dat wij ook perspectieven kunnen toevoegen aan de bewustwording van dit dossier. Het is ook heel belangrijk dat er onderzoek gedaan wordt en dat er perspectieven toegevoegd worden aan de kennis die er nu is. De perspectieven van de gemeenschappen die vallen onder dit dossier. En dan noem ik met nadruk de Afro-Caribische, de Afro-Surinamers, de Marons en de inheemse. Dat al die perspectieven ook genoemd worden in die verhalen. En we hebben ook nog, zijn we bezig om na te denken en gesprekken te voeren over 1 juli tot een nationale feestdag te maken. Daar zijn we ook mee bezig. En daarover zijn we natuurlijk ook uiteraard in gesprek met de brede samenleving. Nou, hoe lang gaan wij de herdenking, vanaf wanneer gaan we deze herdenking doen? We doen dit samen met NINSEE tot en met 2027. En vanaf 2028 neemt het herdenkingscomité de herdenking volledig over. En uiteraard met alle partners die onderdeel zijn van deze herdenking. Dat is wat het herdenkingscomité doet. Ik wil even naar NINSEE gaan. En NINSEE bestaat al ruim 20 jaar, is een kenniscentrum. En wat doet NINSEE precies? Als we dat, om even precies te zijn, NINSEE bestaat volgend jaar 25 jaar. Precies, ja. Dus dat is heel mooi markeringsmoment ook. 2002 opgericht. 2002 opgericht, ja. En wat doet het NINSEE? Nou, in onze missie staat eigenlijk dat wij kennis, verbeelding en interpretatie van het slavernijverleden vertalen naar de samenleving. Nou ja, heel simpel gezegd, de slavernijgeschiedenis en alles wat daarmee samenhangt. En nu ook vooral de doorwerking van deze geschiedenis. Dat is waar het NINSEE mee bezig is. Om op te halen, om te verzamelen van onderaf, wetenschappelijk gezien, overal waar maar kennis zit. Maar ook verbeelding, dus ook beeld, ook interpretaties. Dus niet alleen wetenschappelijke kennis, maar ook oddels, wijsheden. Om even een voorbeeld te geven. Overal waar dit soort zaken aan de orde zijn, gaan wij dat verzamelen. En proberen wij dat op verschillende plekken terug te geven. En wat is de verhouding tussen NINSEE en het herdenkingscomité? Nou, relationeel gezien heel goed. Astrid en ik hebben heel goed kennis gemaakt. Daar zijn beide van overtuigd dat we elkaar ook nodig hebben. Dus dat vooropgesteld.
En wat is de verhouding? Nou, het NINSE wordt dus het kennis- en expertisecentrum. Dat is de rol die het NINSE heeft gekregen. Ik vond het heel mooi dat jij het woord herinneringscultuur noemt. Een herinneringscultuur is dus een beweging die zich inzet om verschillende, vanuit de geschiedenis, verschillende aspecten neer te zetten. En dat is dus belangrijk voor de nazaten, maar ook voor alle anderen. Ook dus de Europese mensen, ook de mensen die dus gewoon uit Nederland hier zijn geboren, zeg maar. En vanuit die herinneringscultuur hebben wij dus een aandeel in het stukje kennis opdoen, verspreiden. En het kennis- en expertisecentrum opzetten. En Astrid die benadrukte al wat de rol is van het herdenkingscomité. Het voelt meer als een soort praktische kant en een onderzoeks- en educatiekant. Is het dat? Hoe moeten we dat versimpelen? Het is heel aanvullend. Het is dus niet praktisch en niet dat de ene de uitvoering doet en de andere... Samenwerkingspartners zijn jullie. Ja, want om het heel plat te slaan, de herdenkingscomité en de 3 regio's die jij noemt, om hem even als voorbeeld te nemen, heeft het NINSE ook weer nodig voor de kennis. En ook, wat willen zij? Wat vinden zij belangrijk? Welke wetenschappelijke kennis zouden zij vertaald willen hebben? Dus het is echt ook een samenwerking op dat front. En niet een onderscheidend iets of iets wat ons onderscheidt of zo. En er zijn veel organisaties, instellingen natuurlijk bezig met het slavernijverleden. Hoe belangrijk is samenwerken, Astrid? Nou, voordat ik deze vraag beantwoord, hoe belangrijk samenwerking is, ik herhaal hem even, wil ik toch ook nog even iets aanvullen wat als het om NINSE gaat. 25 jaar NINSE betekent dat er ontzettend veel kennis is ontwikkeld. Er ligt heel veel kennis, heel veel informatie. En er zijn heel veel, ik noem het dan heel nadrukkelijk, niet alleen voorouders hebben we, gezamenlijke voorouders, maar we hebben ook voorgangers, zoals ik het net ook al noemde. Mensen die heel veel kennis met zich meedragen en ook achterlaten. Dus er zijn ook archieven waarin heel veel ligt over de ontwikkeling van hoe wij hier staan op dit moment. Als het gaat om de samenwerking en als het gaat om het meenemen van de verschillende regio's, betekent het dat er een nieuwe periode is aangebroken. Een periode waarin wij natuurlijk buiten onze grenzen, de Europese grenzen, kijken, dat is 1. Maar ook zijn er verschillende groepen in de samenleving, van grassroots tot en met intellectuelen, dus niet alleen maar wetenschappelijk, want wetenschap is ook maar een methode. Maar in de grassroots ontstaat er ook een heleboel bottom-up. Perifere kennis. Dus eigenlijk mensen mensen in de samenleving die zich verenigd hebben, bijvoorbeeld in buurthuizen of andere plekken. Maar ook de Biggie Speakery. Ja. Maar ook de Tula-herdenking hier en daar. Dus al die verschillende niveaus die de behoefte hebben laten zien en die heel vasthoudend zijn geweest in de manier waarop zij de samenleving voortdurend hebben laten zien dat daar een behoefte ligt. En dat het een belangrijke manier is om hun voorouders te herdenken, maar ook die gezamenlijke geschiedenis te delen met die brede samenleving. Wat wil je hiermee zeggen? Wat ik hiermee wil zeggen is dat die samenwerking is natuurlijk op wetenschappelijk niveau, is op kennisniveau, maar is ook het halen van kennis uit de samenleving en ook die kennis verspreiden naar de brede samenleving. Dus laten zien dat wij hier zijn, dat wij een gedeelde geschiedenis hebben, dat wij de verantwoordelijkheid voor nemen en dat wij het belangrijk vinden dat die gedeelde geschiedenis ook geëerd wordt ergens. En hoe belangrijk is het samenwerken? Die samenwerking, dan heb je die samenwerking dus nodig. Dan heb je die samenwerking dus nodig om iedereen vanuit zijn eigen rol als partners te zien. En ook te formuleren, wat is kennis? En hoe gaan we al die dingen naast elkaar? En we hebben het al genoemd, het thema van dit jaar is schouder aan schouder. Iedereen telt, elke stem geldt. Ook van de Marons, ook van de inheemse, ook van al die eilanden en de landen die we genoemd hebben. En Suriname, om het volledige verhaal vertellen. Is dat niet enorm lastig om al die verschillende groepen en mensen bij elkaar te krijgen? Het is zeker niet makkelijk. En ik denk ook dat we niet alles en iedereen bij elkaar hoeven te krijgen. Want iedereen heeft zijn eigen expertise. Alle groepen en alle mensen die met dit dossier, of ik zeg nog eens een keer het dossier. Als je wil dat iedereen gaat samenwerken.
we willen wel dat wij op één lijn zitten. En dat we elkaar ook weten te vinden. En dat we elkaar ook steunen. Dat we elkaar niet de tent uitvechten. Maar dat we juist, en schouder aan schouder is mooi, maar misschien ook wel hand aan hand, hand in hand. En dan op afstand, je hoeft niet letterlijk het handje vast te houden, maar wel te weten dat die hand er is. Schouder aan schouder, hand in hand. Wat is het verschil volgens jou? Voor mij is hand in hand ook dat we elkaar echt vasthouden. En ook als het moeilijk is. Ja. In goede en slechte tijden. En we hebben als mens al gauw de neiging als het niet goed gaat om te denken van oké, ik nu eens even. En dat is volgens mij heel belangrijk, dat wij elkaar echt gaan vasthouden. We gaan het straks over een ander dossier hebben, over de resolutie. Ja. Ik ga even hierop vooruitlopen. Ja. En dan denk ik, als we het hebben over elkaar vasthouden, dan is dit het moment om dat echt te gaan doen. 25 maart is de internationale herdenkingsdag van de slachtoffers van slavernij en transatlantische slavenhandel. De Verenigde Naties hebben op 25 maart de transatlantische slavenhandel bestempeld als de ernstigste misdaad tegen de menselijkheid ooit. En het was na een revolutie van Ghana. Laten we even luisteren naar de president van Ghana, John Dramani Mahama. Today marks the International Day of Remembrance of the victims of slavery and the transatlantic slave trade. It is a day on which we honor the memory of the approximately 13 million African men, women, and children who were enslaved over the course of several centuries. We remember them through articles, oral histories, through broadcast programs, books, music, visits to museums, monuments, and memorials. Declaration of the trafficking of enslaved Africans and racialized chattel enslavement of Africans as the gravest crime against humanity. Today we come together in solemn solidarity to affirm truth and pursue a route to healing and reparative justice. The adoption of this resolution serves as a safeguard against forgetting. It also challenges the enduring scars of slavery. The former president of the United States of America, Theodore Roosevelt, said, and I quote, "With a great moral issue involved, neutrality does not serve righteousness. For to be neutral between right and wrong is to serve wrong." Waar was je toen je het nieuws hoorde? Neem even mee. Je bent Lange stil, stilte, ja. Mag. Ik was net begonnen bij het NINSEE. Ik zie er iets gebeuren bij je. Ja, heel dubbel. Want ik begon dus bij het NINSEE en ik zei in mijn sollicitatiegesprek van de tweede week van mijn werkzaam bestaan, als ik dus eenmaal aan het werk ben, ga ik in de retraite. Dat had ik al afgesproken, dus dat ga ik doen. En dat doe ik jaarlijks een keer. Dus ik ging het klooster in. En ik maakte nog een grap met mijn voorzitter van, en de wereld zal niet vergaan als ik even 4 dagen weg ben. Er zal niks ernstigs gebeuren. Tegen Dave Ensberg. Tegen Dave Ensberg. Ja. Dus wil jij het overnemen? En als ik terug ben, dan gaan we verder praten. En ik kom dus terug, 26 maart 's ochtends, en ik doe mijn telefoon aan uit het klooster, helemaal zen en helemaal klaar voor mijn nieuwe functie. En ik had 173 appjes. 173 appjes. In groepen en van mensen die natuurlijk weten dat ik nu directeur ben van NINSEE, van mijn bestuur, van alles en iedereen. En het eerste berichtje dat ik lees van, oh, dit is aan de hand. En ik denk, oh jee. En voor mij waren er 2 dingen die gebeurden. Het eerste was, dit is een hele, deze resolutie, of het omgaan, onder andere door de Nederlandse staat, door zich te onthouden, geeft een heel ernstig signaal. Dat moeten we eerst, moeten we misschien eerst even uitleggen. Voor mij was het een signaal, om het even korter te maken. Het was een signaal en tegelijkertijd dacht ik, dit is ook een kans. Ja. En als ik het heb over die kans, dan ga ik terug naar dat hand in hand en elkaar vasthouden en met elkaar op pad gaan. En dat zag ik daar ook in. Ik wil eerst naar jou, Astrid. Waar was jij toen je het nieuws hoorde van de resolutie? Ik lag in bed, het was 's ochtends vroeg en ik hoorde het.
Mijn wekker gaat om 7 uur en dan komt meteen het depressieve nieuws van de wereld binnen. Dus ik herinner me altijd wat mijn lijf dan zegt. Ik dacht, dit is interessant. Maar ik hoorde ook meteen de onthouding van stemming van Nederland. Ja. Ik wist toen nog niet dat het niet alleen Nederland was. Dus later, toen ik me erin ging verdiepen, begreep ik dat het alle Europese landen waren. Ja, De dus, Europese Commissie. ja, dus En toen dacht ik, dit is geopolitiek. Dus, even wachten voordat we het uitleggen. Want we moeten het toch even uitleggen aan degene die luistert. Ja. 123 landen die stemden in. Ja. 3 landen stemden tegen. Hè? Verenigde Staten, Israël en Argentinië. En 51 landen, vooral Europese Unie, onthielden zich van stemming. Waaronder Nederland. Ja, ga verder. en toen dacht ik, je hebt niet voor niks een Europese Commissie. En dat waren natuurlijk de koloniale landen. Dus als Nederland onderdeel is van de Europese Commissie, dan staat Nederland niet op zichzelf. Dan is Nederland onderdeel van een groep. Dus de groep heeft zich onthield. Die groep heeft zich onthouden van stemming. Als Europese landen, koloniale landen onder elkaar. Dus, dus dan zoom je een beetje uit. En dan kom je dan terug. Want ik hoorde daarna, ik geloof om 7:15, Dave Ensberg op de radio. Ik was benaderd en die vertelde ook iets. En die zei daar hele goede dingen over. Over de onthouding en hoe geschokt wij hier zijn. Maar ik dacht, had ik dit kunnen verwachten? Want dat was de vraag toen ik dit mezelf stelde. Hoe zie ik dit dus in het brede verband? En waarom stelde je die vraag in jezelf? Had ik dit kunnen verwachten? Omdat ik de Europese Commissie zie als een bolwerk van Europese landen. En ik zie dus Europa daarin acteren. Dus Nederland acteren in de Europese Commissie. En dacht, oké dan. We doen de verontschuldigingen. Maar we scharen ons op dit moment achter de rest van Europa. Dus dat was voor mij het antwoord. Het gaat dus niet om de verontschuldigingen meer. Maar het gaat om een andere politieke daad. Want je onthouden van stemming is een daad. Heeft het onthouden van de stemming een schaduw gelegd op de excuses van de koningin en voormalig premier Rutte? Het heeft zeker een schaduw gelegd op de excuses. En niet alleen de excuses, maar ook de vergiffenis die de koning heeft gevraagd. Dus een stapje verder ook. En wat zelf heel belangrijk is, om dat stukje ook nog even uit te diepen. Het is niet alleen vergiffenis geweest random, maar het was dus echt ook geadresseerd. Het is ook geaccepteerd. Dus de koning, ons koninkrijk, heeft een hele grote stap gezet. En het moment waarop dit dan gebeurt, dan denk ik, 1 stap vooruit, een grote stap vooruit en wel 3 stappen terug. En hoe geloofwaardig is dan, en dat zei Dave Ensberg ook meteen, hoe geloofwaardig is dit dan allemaal? Maar er werd ook gezegd, omdat het woordje ernstigste misdaad erin zat, een soort hiërarchie in leed, dat de reden is geweest waarom heel veel lidstaten zich onthielden van stemmen. Ja, nou ja, dat is inderdaad zo gezegd. De resolutie is uitgesproken als heel feitelijk waarom ook het als ergste is benadrukt. Het gaat dus om de vorm, de duur, maar ook de ernst van het misdrijf dat is gepleegd. Hè? Het is op grote schaal geweest. Het heeft langere tijd geduurd dan alle andere oorlogsmisdrijven of misdaden tegen de menselijkheid. Maar daar gaat het ook niet helemaal eigenlijk niet over. Dat was ook niet de inzet van Ghana om de hiërarchie daarin te stellen. Het gaat erom dat er herstel moet komen voor de mensen, de nazaten vanuit de Afrikaanse gemeenschap. En dat is de kern van de boodschap. Hoe kan er, en dat was ook bij de vorige resolutie al, en dat is bij deze huidige resolutie nog eens een keer benadrukt. Hoe kan er goed herstel gepleegd worden? En geen financieel herstel alleen maar ook moreel. Vooral moreel en ook heel holistisch. Dat er dus op alle fronten herstel gepleegd gaat worden. Want als ze in hadden gestemd, zou een gevolg kunnen zijn herstelbetalingen. Is dat een reden waarom sommige landen zich van stemming hebben onthouden? Hè? Dat las ik ook op veel plekken. Als ze hadden ingestemd, had Nederland zich heel betrouwbaar opgesteld. En had zich ook geschaard achter hoe zij zich de laatste jaren hebben opgesteld. Dus de excuses waar we het over hebben gehad en de vergiffenis. Als
positief hadden ingestemd, had Nederland kunnen laten zien dat we echt vooruitlopen. Nederland is het eerste land in Europa waarvan de regering excuses heeft gemaakt. Daar hadden we dus ook echt laten zien dat we erachter staan aan wat we preach what you teach. Waarom heeft Nederland dan niet ingestemd? Nou, Nederland heeft ervoor. En volgens mij, ik moest nu naar ons gesprek. Het gesprek wat jij nu net, of het stukje waar je het over had met Astrid. En dan denk ik, moet je nagaan hoe lang we het hebben over het stukje hiërarchie. Hè? En dat is precies waar het over gaat. De angel, toch? Ja. Maar het leidt ook af. Want het leidt uiteindelijk af van waar het eigenlijk echt over gaat. Want in de vorige resolutie, waar de African Decade, de Afrikaans decennium voor mensen van Afrikaanse afkomst, heeft Nederland ook niet ingestemd. En toen was die hiërarchie er niet bij. Het was dezelfde stemming als nu. Dus in die zin is dat grote woord, het is als excuusgebruik, wil ik toch uitspreken. Het is gewoon een excuus geweest om niet. Dus de hiërarchie is als excuus gebruikt om zich te onthouden. Nederland heeft dit de vorige keer ook al niet gedaan. Dus, ja, wat betekent dit dan, Astrid? Het is een heftige geschiedenis die hier nu wordt gedeeld. Ik kom dan heel even toch even op dat hand in hand. Om je dit te realiseren. Hè? Want om je dit te realiseren betekent dat wij als instituten elkaar moeten vasthouden. Hè? We weten niet waar het toe zal leiden, waar het naartoe zal gaan. We weten wel dat de onthouding geen enkele consequentie heeft voor Nederland. Wat wij wel kunnen doen, is dat wij kunnen kijken hoe wij zo goed mogelijk met elkaar optrekken. Om ervoor te zorgen dat de excuses die toch gemaakt zijn en de vergiffenis die geschonken is, dat we ergens onderhandelingsruimte houden. En dan moeten we daarin ook lange termijn denken. Om ervoor te zorgen dat wij toch krijgen wat ons toekomt. En daarmee bedoel ik niet per se meteen de financiële, hoe zeg je dat, genoegdoening. Maar wel wat wij zien, wat er nu nog steeds in onze samenlevingen aan de hand is. Als het gaat over de achterstelling. En dat is onderdeel van de doorwerking. Hè, waar we ook aandacht voor willen besteden in dit dossier. Kijken hoe wij zo goed mogelijk elkaar kunnen vasthouden. Om daar ook aandacht aan te besteden. Want ik zie niet, als je kijkt op wereldniveau, wat voor consequenties het zal hebben voor Nederland. Maar wat ik wel zie is dat er werk aan de winkel is. Hoe kan je autonoom zijn als NINSE of als herdenkingscomité, terwijl je tegelijkertijd uit de overheid voortvloeit, om het zo te zeggen? Je bent afhankelijk qua gelden. Hoe zorg je ervoor dat je toch nog autonoom, en dat degene die luistert, die bij de gemeenschap hoort en denkt van, hoe zorg je ervoor dat je echt hand in hand kan zijn? En in zoverre twee dingen. We zijn een onafhankelijk instituut, het herdenkingscomité. Heel nadrukkelijk. Dus echt opgericht in 2025, 6 januari. Geen verantwoording af te leggen. Dus jullie doen we hoeven geen verantwoording af te leggen. We krijgen wel geld van het ministerie. Ja. Maar dus wij zijn onafhankelijk. Dus we mogen ook autonoom voorstellen doen. In het regeerakkoord staat er ook heel nadrukkelijk dat er aandacht zal blijven voor het slavernijverleden. Dus wij hebben een soort van reikwijdte. Dus die onafhankelijkheid is er dus. Die onafhankelijkheid, om wel hand in hand te blijven en voor dingen te gaan. Absoluut, maar dan moeten wij wel onszelf verenigen en samenspannen. Oké, dat is het magisch woord de hele tijd, hè? Samenspannen, om samen op te trekken. En ook, nogmaals, al die lagen van de samenleving met elkaar in gesprek te blijven. Om mensen bij elkaar te houden. En we hoeven het niet met elkaar. We hoeven geen eenheid te zijn. Want we hebben verschillende focusgebieden. Maar we kunnen wel solidair zijn met elkaar. Dat is 1. En ook, hoe zeg je, keep your eye on the prize. Weten dat er nieuwe generaties aankomen. Die ook naar ons kijken, hoe wij samenwerken. Wat is die prize dan? De prize is dat wij moeten geloven, blijven geloven, dat wij onszelf kunnen versterken. Dat is 1. Als groepen, als verschillende groepen, wij kunnen onszelf versterken. Dus niet alleen maar kijken naar herdenken en vieren van de afschaffing.
gesprek met de brede samenleving. Maar we moeten ook erg inzetten op de versterking van onze groepen. En met versterking bedoel ik ook dat samenwerken. Maar ook, wat hebben we nodig om onszelf zodanig te ontwikkelen dat we ook dat uithoudingsvermogen hebben om voortdurend als autonome krachten aan die tafels te zitten. Dus wat heb je nodig om sterk te zijn en als orgaan of als zelfstandige organisatie je ding te blijven doen? Ik wil nog even naar de VN-resolutie gaan. Want zo'n resolutie, misschien even uitleggen aan degene die luistert, is natuurlijk niet juridisch bindend. Maar wat zegt het wel, zo'n resolutie? Nou, het zegt wel iets over hoe Nederland zich tenminste de opstelling van Nederland en Europa, maar in dit is specifiek Nederland, daar laat wel zien. Kijk, Nederland is niet neutraal. Je kunt niet zeggen dat het een neutrale staat is op dit onderwerp. Niet neutraal, niet gezien de geschiedenis en niet gezien de toekomst. Dus in die zin zit er gewoon een verantwoordelijkheid die genomen moet worden. Maar zonder Nederland bedoel ik, hè? Wat is de waarde van zo'n resolutie dat 123 landen ermee in hebben gestemd? Wat is de waarde daarvan als het niet juridisch bindend is? Wat zegt het? Nou ja, kijk, de resoluties zijn nooit bindend binnen de algemene vergadering. Het zijn richtlijnen en het zijn duidelijke voorstellen, maar ook duidelijke. Het geeft een goed beeld van wat er nodig is om in dit geval bij deze VN-resolutie door Ghana, wat er nodig is voor wat de mensen van Afrikaanse afkomst nodig hebben. Het is eigenlijk wat de meerderheid van de landen eigenlijk zegt over iets. Hè? Dat is het eigenlijk. Ja, dat is het. En ook de noodzaak die daartoe is. En ook nu. Niet morgen, niet vorig jaar, maar nu gaan we dus hiermee aan de gang. En wat ik ga dus toch ook in op wat jij zegt, ook naar aanleiding van jouw vraag, van hoe bindend en hoe belangrijk dat is. Voor mij, kijk, die autonomie die je noemde, bij NINSE is het thema de kracht van de voorouders. En ik moest gelijk hieraan denken toen dit aan de hand was. Dat ik denk van onze voorouders hebben zich ook door verzet moeten losmaken. Eigenlijk zitten wij in hetzelfde verzet. En zij hebben zich ook moeten bundelen en vervolgens verzet plegen. Maar ze hadden tegelijkertijd ook die koloniale macht hebben nodig. Want die was op dat moment al zet. En voor ons is het belangrijk weer het bundelen, weer samengaan. Ook met de CARICOM-landen, ook met Afrika. Dat wij mensen met de Afrikaanse roots elkaar gaan vasthouden en onze eigen kracht gaan inzetten. Die kracht die in ons doorwerkt vanuit onze voorouders. Dus het heeft eigenlijk, wat ik hoor bij jullie wakker geschud. Van oké, de kaarten zijn geschud. We maken hetzelfde mee als de voorouders. Dezelfde lijnen eigenlijk. Tegelijkertijd, als je hem historisch bekijkt, is dat niet vreemd. Waarom is dat niet vreemd? Ik probeer altijd een beetje uit te zoomen naar het politieke spelletje dat landen spelen. Of het nou Verenigde Naties is of Europese Commissie. Met allerlei andere volkeren. Fidel Heers bedoel je? Nee, wat dan? Vooral Heers. Oké? Ik weet dat er bijvoorbeeld met inheemse volkeren in de Verenigde Staten 500 verdragen zijn afgesloten, waarvan geen enkele is nagekomen. Wij leven in die wereld. Wij leven in een wereld waar je dus verdragen kan afsluiten. Ook het internationaal gerechtshof. Wat landen kan veroordelen. En landen zeggen gewoon, we houden ons er niet aan. In die wereld leven we. Dus, maar ondertussen zitten wij wel hier. Ondertussen zitten wij hier met instituten waar heel lang voor gevochten is. We hebben ook geprobeerd om die instituten te ontmantelen of geen subsidie meer te geven. Maar ondertussen zitten wij wel hier met ook een herdenkingscomité slavernijverleden. Dus incasseringsvermogen. Maar je praat alsof je niet deel uitmaakt van de herdenkingscomité en instituten waar je het over hebt. Dus kijk, ik ben dus de voorzitter. Maar wat ik wil is, wij moeten kunnen incasseren. Incasseringsvermogen, als je het hebt over veerkracht van onze voorouders. Incasseringsvermogen is een belangrijke. Maar ook uithoudingsvermogen. Maar we zijn toch moe van het incasseren? Nee, want wij kunnen lange termijn denken. Dus lange termijn denken betekent dus de kracht die je nu hebt inzetten. Weten dat het je niet zomaar gegeven gaat worden. Meteen bouwen met volgende generaties die warm lopen langs de lijn. Om ervoor te zorgen dat je nu iets neerzet. En iets bouwt. Waardoor je ook in de verte kan kijken. Dus je moet ook een visie hebben van wat er wel zou kunnen. Dus wat je eigenlijk zegt is, we moeten de volgende generatie erbij betrekken. Nu al. Om
om lange termijn. Niet alleen met het nu bezig zijn, maar de lange termijn. Ben je het daarmee eens? Ik ben het er helemaal mee eens. Ja? Kijk, ik heb persoonlijk zoiets, maar ook als instituut denk ik, we leunen op de schouders van onze voorgangers en van onze voorouders. Ninzee is van onderaf opgericht ook, om dat ook even ter kennisgeving. Ninzee is door de grassroots opgericht. Dus Moeten we een paar namen noemen? Is dat mooi? Of is dat niet? Nee, hè? Ik kan een paar. Ja, het is altijd lastig met namen. Want dan sla je een paar over. Laten we maar er zijn heel wat mensen die je gevolgd. En we gaan wel in het kader van, over namen gesproken, in het kader van 25-jarig jubileum strakjes, gaan we dus wel al die mensen eventjes echt in het zonnetje zetten. Daar komen die namen wel. Mooi. In het kader van 25 jaar, Ninzee van onderaf, dat is wat ik zei. Dus in die zin rusten wij dus op de schouders van die mensen, van onze voorgangers, van onze voorouders. Maar die nieuwe generatie, die zal het moeten doen. En het is aan ons om daar de weg voor vrij te maken. En niet de weg vrijmaken zoals onze weg is vrijgemaakt, maar volledig hen in hun kracht en in hun autonomie te zetten. En dat en ga je dat doen? autonome woord, dat is wel een van mijn drijfveren. Om van hoe kunnen wij ervoor zorgen dat de volgende generatie. Ik ben in de eerste dagen dat ik jonge mensen ontmoette, was ook gelijk de vraag van, en hoe ga je ons hierbij betrekken? En wat ga je voor ons doen? Ja, en ik zei ook meteen, maar dat is ook precies waar ik voor sta. Ik begon ook, ik begon ook dat ik grootmoeder ben, kleinkinderen heb. En dat is meer symbolisch. Grootmoeder zijn, kleinkinderen. Dat is iets wat voor de hele generatie geldt. Dus niet voor mijn kleinkinderen, maar ook voor alle anderen. En dus die generaties die na ons komen, nou, daar doen we dit voor. Toch, Astrid? Ja, tuurlijk. En wij zijn de volgende schouders, hè? Want wij zijn de volgende voorouders. De volgende voorgangers, zoals je dat zijn de volgende voorgangers. Ja, ja. Dus dat beseffen betekent ook dat je nu al moet investeren. Dat jij moet investeren. We moeten nu al investeren in de volgende. Ik noem het altijd young professionals. Dus niet alleen de jongeren, maar de volgende, zeg maar de 30ers en de 40ers. Okay? Die zitten eraan te komen. Er zijn genoeg mensen die hebben er belangstelling voor. Maar we zijn natuurlijk geïnspireerd door onze voorgangers. Die hebben heel veel, die zullen in het zonnetje gezet worden. Maar die hebben ook al heel veel nagelaten. Maar we moeten ze ook voorleven. We moeten laten zien dat we niet voor een kleintje vervaard zijn. Hoe laat jij dat zien? Hoe laat jij dat zien? Door hoe wij dat laten zien. En hoe laat ik dat zien? Ja. Door onverwoestbaar, zeg maar, door te gaan met mensen bij elkaar brengen. Maar mensen ook te ondersteunen als ze tegen dingen aanlopen in organisaties. Want er zijn ontzettend veel mensen van ons die niet alleen maar met dit onderwerp bezig zijn, maar gewoon in hun professionele leven het heel moeilijk hebben. Kan je me meenemen naar zo'n moment dat jij aan die volgende, dat je het gevoel hebt van, ik ben het nu aan het voorleven, of ik ben die volgende generatie aan het helpen? Ik heb onderdeel van mijn vak was bicultureel leiderschap. Dat heb ik ooit eens bedacht. En ik heb heel lang ook training gegeven aan zwarte vrouwen. Gewoon in leiderschapskwaliteiten. Maar vooral ook omgaan met uitsluiting. En omgaan met racisme. Hoe doe je dat? Dat doe ik op heel veel niveaus. Maar ook biculturele bestuurders. Die neem ik apart. En die train ik. En dan zeg ik, jongens, onze geschiedenis, maar ook onze huidskleur heeft consequenties. Je zal niks krijgen. Ook al ben je nog zo knap. Je krijgt niks in je schoot geworpen. Als wij binnenkomen, het is niet alleen dat je 2 keer zo goed bent, maar je moet ook overeind blijven. En dan heb je vaak ook nog kinderen. En die wil je ook nog het voorbeeld geven. Kortom, hoe doe je dat? Ja. Hoe doe je dat? Door het te laten zien dat het kan. Door ook te gaan opschrijven en samen met hen, hoe ontwikkel je dit? En hoe ondersteun je elkaar? Maar dan niet alleen maar door het te zeggen. Want een mindset alleen is niet voldoende. Je zult ook een attitude moeten ontwikkelen om dit te doen. Maar ook skills. Dus je moet het laten zien dat je dat doet. Je moet ook, zoals ik het met Bianca gewoon gedaan heb toen we elkaar weer spraken, hebben we eigenlijk een soort van intentieverklaring uitgesproken van, wij gaan elkaar vasthouden. Ja, dus eigenlijk de jonge generatie, dat doe je dus al door bijvoorbeeld bicultureel leiderschap. Absoluut. Cursussen te geven, 1 op 1. Dus dat doe je ook. 1 op 1, maar ook in groepen. Maar ook laten zien, walk your talk.
Ja. Niet practice what you preach, maar preach what you practice. Dus gewoon laten zien dat jij het ook doet. Dat als je mensen ziet, dat je samen kan optrekken. En dat is een van de dingen, dat wil ik toch hier genoemd hebben. Een van de valkuilen in zoveel van onze gemeenschappen is ook dat we voortdurend roepen dat we een eenheid moeten zijn. Maar wat je ziet is dat er heel veel controverse is binnen en tussen groepen. Wat wij willen laten zien is dat het wel degelijk mogelijk is. Dat je een verschillende focus hebt, maar we gaan voor hetzelfde overkoepelende doel. Het is wel degelijk mogelijk en dat willen wij gewoon laten zien. Nou, we hebben het over die volgende generatie gehad, maar nu nog even terug naar die resolutie. Hè? Hoe moeten we dit nu interpreteren? Zeg maar? Hoe moeten we nu verder? Kijk, wat die resolutie onder andere zegt, het gaat over herstel. En we hebben het over herstelbetalingen. Uiteindelijk kost alles geld. Dus dat is wel uiteindelijk, er is gewoon geld nodig om herstel te plegen. Maar wat heel concreet, als je het hebt over de generatie na ons. Ik kom uit het onderwijs, dat zei je al aan het begin. En daarom vind ik de onderwijskwaliteit ook zo belangrijk. En vooral voor onze kinderen. Het blijkt dus als doorwerking dat in het onderwijs er echt bewezen dat onze kinderen worden achtergesteld. Lagere adviezen krijgen, andersoortige adviezen niet passend. Waar die resolutie over gaat, is onder andere dit. De achterstanden die ons toen zijn opgeleverd door, gewoon economisch gezien al, maar ook de achterstanden qua onderwijs, qua ontwikkeling, educatie. Dat is ook allemaal gebeurd. Waardoor wij dus altijd, of tenminste tot op dit moment, is dat nog een doorwerking. Want kinderen worden nog steeds achtergesteld in het onderwijs. Dus dat is ook precies waar de resolutie over gaat. Van, wij moeten verder komen. Er moet gekeken worden naar hoe kunnen wij de achterstanden die zijn geweest inhalen. En ook nog versneld. En onszelf ook gaan herstellen en ervoor gaan zorgen dat zwarte mensen de plek krijgen die zij verdienen. Maar ook de economie die zij verdienen. Want zwarte mensen werken 3 keer zo hard als anderen. En krijgen minder betaald hier in Afrika waar de producten vandaan komen. Dus dat is precies ook waar dit over gaat. Die achterstelling die moet worden hersteld. Nederland heeft niet ingestemd. Nee. Dus wat betekent dat dan? Dat is nogmaals dat is heel ernstig. En dat betekent dus dat wij, dat is ook echt mijn visie, crisis als kans. Hè? Er is een crisis, om het even zo te noemen. Dit is een crisis dus? Dit bestempel je als een crisis? Ik bestempel het als een crisis. Dat Nederland, ons land waar wij in wonen, Nederland die dit schuldig is aan de nazaten van de tot slaaf gemaakte mensen, aan de mensen in de diaspora, is er gewoon een schuld af te lossen. En er zijn er mensen die zeggen, ja, maar er is al een pak geld gegeven. Dat is toch genoeg? Wat zeg je dan? Dat is de vraag van wanneer is het genoeg? En waar gaat het over? Gaat het over een pak geld? Of gaat het over veel meer dan een pak geld? Het gaat dus echt over erkenning. En ook zeggen van we erkennen dit. En ook daarna handelen. En dat is precies wat niet is gebeurd. Dus na de komma is... Maar er is vervolgens niet naar gehandeld door deze resolutie, door deze onthouding. En dan blijven we eigenlijk in die zin in die cirkel. Maar dat is dus echt het probleem, denk ik. En dat is ook de crisis waar we nu in zitten. Nou, sterker nog, dan reageer ik op jou. Waar wij ons soms in vergissen is dat recht, dus als iets juridisch op papier staat, dat het hetzelfde is als rechtvaardigheid. Waar wij om vragen is rechtvaardigheid. Mm-hmm. En wij zitten heel erg in op het morele. Maar als je kijkt waar er beslissingen genomen worden, dus mensen met macht, dan gaat het altijd over economie. Dus er is niet ingestemd ook echt vanwege de herstelbetalingen? Nee. Ik denk, het ergste, daar kan je ontsnappen. Om te zeggen, wij maken geen verschil in leed, geen hiërarchie in leed. Maar ook duidelijk met wat daaraan ontkomen, dus kunnen ontkomen, is de financiële consequenties. Dus zeg even in simpele taal voor iemand die luistert. In simpele talen, als je dus niet instemt, dan ga je dus gewoon er niet in mee. Je bent zogenaamd neutraal. Ja. En dan heeft het ook verder ook geen consequentie, hoef je ook niet te onderhandelen. Is een herkenbare houding in de geschiedenis, hè? Het is een herkenbare houding in de geschiedenis. En het interessante is, het is teleurstellend. En het is schokkend. Zeker na de verontschuldigingen. Tegelijkertijd is het zeer herkenbaar.
Wat het van ons vraagt, nogmaals, is doorgaan. Doorgaan. Onze ouders zijn nooit gestopt. En onze voorgangers zijn nooit gestopt met doorgaan om in te zetten op de rechtvaardigheid. We kunnen mensen aanspreken op de afspraken die hier gemaakt zijn. Maar wij kunnen ook gaan nadenken over hoe willen we dat dan zien. Als Nederland zich daar onttrekt, zouden we vooraf ook kunnen nadenken van oké, wat is er dan wel mogelijk? Er zijn verschillende ministeries die regelingen hebben waar mensen beroepen op kunnen doen, maar dat staat er los van. En die 8 miljoen gaan we vooral over de herdenkingen en de activiteiten rondom herdenkingen, de bewustwording en al dat soort activiteiten. Een van mijn onderwateragenda's is het versterken van onze gemeenschappen. Dus wij kunnen altijd kijken of er programma's zijn waardoor wij kunnen kijken naar de positie van mensen. Het gaat niet alleen maar om de economische positie, maar ook de mentale positie. Dus mentaal, sociaal, economisch. Dus daar moet daar meer focus op komen, versterken van gemeenschappen. Dus als de doorwerking dit tot gevolg heeft. En als je kijkt naar de polarisatie in onze samenleving die ons ook treft. Het racisme wat zeer, zeer, zeer aan de orde is. Hoe kunnen we onze mensen versterken? Welke programma's zijn nodig om met ons, zoals wij hier zitten, aan de slag te gaan. Om te zeggen, jongens, wat hebben we nodig om overeind te blijven? Maar wat hebben we nodig ook om onze volgende generaties te versterken? Zodat ze een langere termijn kunnen blijven doorvechten. Want er zit niks anders op. Wij moeten gewoon dit dossier heel serieus nemen. We hebben een beetje geld. Er zijn allerlei mogelijkheden om een aantal dingen te organiseren. Ook activiteiten. Laten we kijken. Met dat kleine beetje wat er is, laten we kijken wat er mogelijk is. Maar dat kan alleen als je de krachten bundelt. Ja, want net was heel heftig wat je vertelde. Hè? Natuurlijk, dat Nederland natuurlijk niet instemmen. Dat eigenlijk daarvoor ook al was met een resolutie. Hoe vind je nog hoop? Hoe vind je nog kracht om door te gaan? Bijvoorbeeld voor die volgende generaties. Nou ja, de hoop haal ik sowieso uit. Dat vind ik zo mooi. Het is niet door mij bedacht, dus ik kom er zo in. De kracht van onze voorouders. Dat vind ik zo'n hoopvol iets. En daar kan ik ook heel goed beelden bij krijgen. Hè, van hoe onze voorouders zijn mensonterend zijn behandeld. Ik las ergens van, ze zijn niet ontmenselijkt, want wij zijn nog steeds evengoed mens. Dus dat hebben zij heel goed doorgegeven. Maar ze zijn wel mensonterend behandeld. En vanuit die kracht denk ik dat het heel goed is om samen met alle anderen, de grassroots, de wetenschap, samen te werken. En vooral, kijk, wat ik belangrijk vind, en dat zijn jouw woorden geweest, weet ik nog. En dat hoor ik nu de laatste tijd ook weer vaker. Wij moeten niet uit de reflex gaan handelen, maar wij moeten heel reflectief gaan handelen. Strategisch misschien ook. En dat kunnen we heel goed. Dus ik denk dat wij heel goed. We hoeven niet morgen een oplossing te hebben. En we hoeven niet morgen dit uitgewerkt te hebben. Maar we moeten wel met elkaar samen gaan kijken van hoe gaan wij, kom ik terug op die autonomie, onze autonomie herpakken. En hoe gaan wij vervolgens in de toekomst ervoor zorgen dat we krijgen waar we recht op hebben. En dat is volgens mij, en dat geeft mij dat vooruitzicht. En dat beeld geeft mij de kracht om vooruit te gaan. En om het NINSE dus ook echt daarin te positioneren. En dat de meerderheid van de landen heeft ingestemd met zo'n resolutie. Heeft dat nog invloed op de publieke opinie? Of hoe we als wereldgemeenschap kijken? Ja, dat is zeker, maar dat is zeker belangrijk. En dat geeft ook tegelijkertijd ook weer de kleinheid van Europa weer. Hè? Want het grootste deel van de meeste andere landen, die hebben er wel mee ingestemd. Europa met hun koloniaal verleden doet het niet. Maar Polen bijvoorbeeld ook niet. Hè? Polen heeft geen koloniaal verleden. Dat was wel heel bijzonder. Heel bizar. Nou ja, die hebben geen herstelbetalingen. Zouden zij niet hoeven te doen. Maar ik hoorde van ook historici, dat speelt nog iets anders. Hè? Dat is natuurlijk de Tweede Wereldoorlog. Ja, racisme misschien, maar ook het ernstige. Precies. Ja. Daar ook de hiërarchie. En inderdaad, het hele racistisch systeem wat hierachter zit, is natuurlijk voor landen als Polen is ook de reden om maar Europa zal zichzelf is verenigd. Hè? Dus ze zullen zichzelf ook nooit loslaten ook niet bij zo'n stemming van een resolutie. En daarom had Nederland hier het voortouw in moeten nemen. Wat me wel opviel, het ging over de transatlantische slavernij. Maar in Azië is natuurlijk ook een slavernij geweest. Is dat niet een gemiste kans geweest van Ghana om dat erbij in te nemen?
te bundelen. Om te bundelen. Slavernij die tegelijkertijd plaatsvond ook in Azië. Ja, het is heel belangrijk om alle vormen van slavernij en het hele koloniaal verleden van Nederland en misschien wel Europa mee te nemen. Maar ik denk zelf dat je daarmee ook de kracht verliest. Want het gaat ook over verschillende vormen van slavernij of koloniaal verleden. Dus in die zin denk ik dat het wel goed is om ook om daar wel het onderscheid in te maken. Van wat was er precies aan de hand? En dat is waar het NINSE ook voor staat. En wat heeft het transatlantisch slavernijverleden tot stand gebracht? Wat heeft het met mensen gedaan? En wat doet het vandaag nog? Ja, precies, die doorwerking. En als je dat allemaal op verschillende gebieden gaat doen, dan krijg je al heel gauw een versnippering. En dan komen we al heel gauw in verzoenen terecht. En dan gaan we niet de diepte in. Want dan moeten we met elkaar gaan verzoenen. En met de Molukse gemeenschap. En ik vind het wel belangrijk dat al deze gemeenschappen ook tot hun recht komen. We kunnen toch van elkaar leren als verschillende gemeenschappen? Nou, dat is ook de bedoeling, denk ik. Dat we wel van elkaar leren. Ook daar denk ik dat het belangrijk is om schouder aan schouder met elkaar op te trekken. En tegelijkertijd zijn het wel verschillende verledens die wij hebben. En ook verschillende, de aard is ook anders. Ja. Als we vooruitkijken. Hè? Nou, mag ik even een aanvulling geven? Want ik wil een lans breken ook nog voor een andere groep. En dat heeft te maken met het feit dat ik een onderzoek heb gedaan naar inclusief herdenken in opdracht van NINSE een aantal jaar geleden. Tijdens COVID, ik herinner het me zo goed. Toen heb ik heel veel groepen gesproken en onder andere inheemse groepen. Er was ook rode slavernij. De mensen zijn niet overgebracht. Mm-hmm. En zijn uitgemoord ook. Ja. Nee? Ja. En die zitten ook in ons dossier. Dus ik wil dat ook even genoemd hebben. Maar dat ook in de Caribische eilanden. En achter jou zien we een heel mooi beeld ook. Ja. Er leefden heel veel Caribische volkeren. En die zijn gewoon... De Arawakken. Cariben, die zijn uitgemoord. En die vallen ook onder dit dossier. Dus dat wilde ik ook. Hè. En ik weet ook van de Marons. Toen ze de Amazonegebieden invluchten. Toen zijn ze heel erg ook geholpen. Verzet pleegden, niemand hebben gewacht. Niemand gewacht. Zijn ze ook geholpen door deze groepen. Dus ik wil ze even nadrukkelijk benoemd hebben. Als we nu vooruitkijken. Wat moet er concreet gebeuren? Het woord hoop is gevallen. Ik ben niet zo van de hoop. Ik ben van geloof. Ik geloof erin dat het kan. Geloof en actie? Is dat het? Ja. Ik ben niet religieus, dat wil ik even gezegd hebben. Maar ik geloof erin dat als... Nou, wel spiritueel. De voorouders. Sterk. Heel sterk. Ik vind het twee verschillende dingen. Religie en spiritualiteit. Maar het interessante is als je gelooft dat het kan. Dan kan je het. En daar wil ik op inzetten. Dus ik ga dat is geloof. En concreet, wat is de volgende stap? Ja. De volgende stap is nou in ieder geval, ik geloof dat ik het kan. Ik geloof dat er mensen zijn die het stokje kunnen overnemen. Ik geloof dat wat wij te brengen hebben, kijken naar de inspiratie die we halen uit onze voorouders en onze voorgangers. Dat daar kracht uitgaat, maar ook heel veel energie. En als je ook kijkt naar bijvoorbeeld de nieuwe documentaires die gemaakt worden nu. Okay? We hebben omroepen, enzovoorts. We hebben ook jouw documentaires gezien, waar je gesproken hebt, ook over jouw voormoeders en dergelijke. Als wij zo door blijven gaan en onze krachten bundelen en naar elkaar kijken, elkaar blijven inspireren. Dus het gaat een plek opeisen en ruimte innemen. Ja, dat is hem. Ja. Maar nog steeds heb ik niet concreet gehoord wat we nu als volgende stappen zouden moeten doen. Ik weet dat we moeten nadenken ook en stil moeten staan. Maar voor mij is dit, zoals wij hier zitten, een podcast maken op eigen kracht, is dat voor mij een volgende stap. Dat is 1. En dan vervolgens andere mensen meenemen. Een mooie serie maken. En dan dus de inspiratie halen uit wat er ook leeft onder onze mensen. En ook de beelden die ze daarbij hebben. En kijken of we die kunnen faciliteren. Dus ik geloof dat er veel kracht zit in onze gemeenschappen. Met onze verhalen. Met onze vooruitzichten. Waar we veel meer kunnen doen. Wat we nu nog niet kunnen voorzien. Ja, dus ook echt een actie zijn dan. Maar waar we aan kunnen werken. Ja. En een van de dingen waar we aan moeten werken, dus waar we nu mee bezig zijn. We zitten hier, maken onze eigen podcast, onze eigen dingen doen. We halen andere mensen erbij. Ik wil ook zeggen, we hebben een intentieverklaring getekend. Niet alleen maar met NINSE, maar ook met het Slavernijmuseum. Waarin we willen laten zien, we kunnen naast elkaar staan. Weer die samenwerking. Ja. Dus ik geloof dat als we die stappen zetten en dat wij ook al zijn dingen ongemakkelijk, soms ongemakkelijke gesprekken met elkaar,
Dat we die aangaan. Respect hebben voor elkaar. Maar elkaars kwaliteit te zien en denken, wacht, ben het niet helemaal mee eens? Ja. Maar ik heb een ander focusgebied, maar die wil precies hetzelfde wat ik wil. Dus samenwerken, initiatieven ondersteunen, elkaar bekrachtigen. Niet hopen, maar geloven dat je het kan. Concreet, wat moet er, als we vooruit kijken, wat moet de volgende stap zijn? Volgens het sowieso van plan als nieuwe directeur-bestuurder de grassroots mensen te ontmoeten. De mensen van onderaf. Dus iedereen... Onderaf klinkt zo niet het zo goede lekker. woord. Ik zeg dat, Uit maar het ik veld. denk gelijk... Ja, precies. Ja. De mensen uit het veld. De mensen die al heel lang bezig zijn. Al heel lang bezig zijn hier met dit thema. De mensen die op wiens schouders wij rusten. Die vind ik super belangrijk om hen te horen. En ook van hen te horen wat zij vinden hiervan. En hoe zij zich willen opstellen. Want daar zit ook heel veel kracht. Of daar zit kracht. Tegelijkertijd vind ik het ook belangrijk om... en dat is ook iets wat het NINSE zal doen... om met de CARICOM-landen en met de Afrikaanse Unie... om daar contact mee te zoeken en na te gaan. En dat moeten we ook in gezamenlijkheid doen. Van hoe kunnen we elkaar ook op dat toneel, zeg maar, steunen. Hè? Want het is en. Dus en de grassroots en de mensen in het veld... en de mensen die, zeg maar, academisch bezig zijn... wetenschappelijk bezig zijn... en de mensen die daarboven in kamertjes en in de politiek zitten, regeringsposities hebben. Hoe kunnen we daar een lans voor breken voor deze kwestie die dus niet is opgepakt door Europa? En afsluitend, wat wil je dat degene die luistert meeneemt uit het gesprek? Vertrouwen. Ik wil dat er heel veel vertrouwen wordt meegenomen. Dat wij geloof hebben in elkaar. Dat wij ook zien dat we verschillend zijn. En tegelijkertijd ook wel dezelfde kracht kunnen uitstralen als het nodig is. Vertrouwen en kracht. Wat wil jij dat de luisteraar meeneemt uit dit gesprek? Ik denk in ieder geval energie. Energie om door te gaan. Ik geloof, veel van onze mensen komen energietekort door heel veel dingen die ze meemaken in onze samenleving. Energie vind ik één. En ik wil dat de luisteraars weten dat het herdenkingscomité een team heeft van mensen die samen met ons werkt. En voor het eerst in mijn leven heb ik de mogelijkheid om mensen aan te nemen. En gewoon vanwege dit dossier, zoals je het noemt, voor dit thema van kleur. Dat je zegt, wij willen jou hebben. Het doet het met je, hè? Of niet? Ja. Wat doet het met je? Jij bent een van de nazaten. Wat het bij mij doet. Okay? Ja. Ik ben het niet gewend om mensen aan te nemen op basis van hun achtergrond. En je moet je voorstellen dat in bijvoorbeeld landen als Nederland mensen worden uitgesloten vanwege hun achtergrond. Wat betekent dat voor jou dat je dat nu wel kan doen? Nou, ik zou je vertellen, het voelt fantastisch. Omdat je het erover kunt hebben. Je kunt het erover hebben en je kunt ook tegen mensen zeggen vanwege jouw achtergrond en de expertise die je daar meeneemt. En het is een geweldig het zijn geweldige hardwerkende teams hier in Nederland, op Curaçao, maar op Sint-Eustatius. Hopelijk Suriname erbij, want Suriname is uitgenodigd, maar het zit nog niet. Maar zit in het Koninkrijk, dus die heeft een aparte positie. Een andere positie, wordt een onafhankelijk land, maar Suriname wordt wel lid van het herdenkingscomité. Dus dit is wat ik mensen zou willen meegeven. We zijn onderweg. We zijn onderweg. We hebben energie genoeg. En we gaan ervoor zorgen dat de mensen die we aannemen de energie ook laten zien. Doordat we schouder aan schouder naast elkaar gaan staan om dit verder te brengen. Ondanks de VN-resolutie, waar we niet helemaal tevreden over zijn. Maar we zijn wat gewend in deze wereld. We zijn onderweg. Dat zijn mooie woorden meer af te sluiten. Dank Astrid, dank Bianca voor jullie openheid en jullie waardevolle inzichten. We zijn aan het einde gekomen van de podcast De Verdieping. De podcast van het comité, het herdenkingscomité Slavernijverleden. Vergeet niet om je te abonneren op deze podcast en vertel het ook verder. Vanuit Studio Westhaven zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering. Dank voor het luisteren.